Kijkers, luisteraars van Cultuur TV. We zijn vandaag hier met meneer Fraser en natuurlijk meneer Fraser Olego uit de Baka. Abrawantu, Tori voor de overheid. Meneer Fraser, hoe gaat het met u? Wel, het gaat redelijk goed, want Chifrikoot en Nakmi, waardoor je hoort dat mijn stem een beetje hees klinkt. En bij Koso, dus ik wil die kijkers en luisteraars alvast verzoeken om me te verontschuldigen tijdens een gesprek met Koso. Dus ik hoop dat ze me daarvoor kunnen vergeven. Maar today hoe ziet dat meneer Fraser, die lekker commando in je baret? Ja toch? Waarom vandaag zo... militaristisch, zo militaristisch. Oké, maar leg je uit toch? Want in een korpsfono, agenten, korpspolitie Suriname, dan moet je voelen dat lata meteen. Dat de alata schrijven we go chibri van de sheng, van de boya furu. En dan maar ja, een korpschef, trouwens de ja man, dat je bent niet geschikt. Motto ja, want je hebt de boya furu, je dekt de matori. Dus dat, ja niet tegen me, maar ja, dat begin met je klaar hoor. Jij wordt morgen de nieuwe korpschef. Dus me begin, zet me schrijf komen. En wat kunnen we verwachten van u als de nieuwe korpschef? Me ja la mala. Want ik voel lekker lata, wat nieuwe van odu. En tegen nieuwe kom, me beetje kot de vinger. Me kot de nangra, me kot de vinger. Is dat niet dat, want de boy voel verschrikkelijk. Meneer Fraser, over stelen gesproken, hoe kon je dat... $300.000, bijna een miljoen SRD lassie vanuit het KPS. En eigenlijk zijn zij de mensen die ons veilig houden, ons beschermen. En dan nog zijn money lassie ergens zo op het geldsbedrag. Ja. Wat vindt u van die Tory? Ja, kijk, daarom betekent het ook dat ik ja korpschef toch 1 miljoen SRD, gue, mopo in een kluis, gue, verdampt. Meneer Zapago, nooit meneer money verdampt, maar die zijn verdampt. Agwe betekent dat no sarde boy, dat de boy gwanga wat toe. Trump, is dat niet ook, wat toe US dollar, 300.000 smokkel. Dat no sarde, dat de boy gwanga wat ipi, juwelen, sieraden, sa de man betekent beslagen en dopamang. En de man gwanga de malai. Ja, maar gewoon de sieraden, dat no sarde man. Dat ook toe 1,5 kilo. Fishing. Agueto. No me sabe van de boya snuiving, of if de boya sering, mino sabi. Maar ague. En in de kluis, hè. Fuskoto. Er is iemand dat daar zwaar beveiligd is, hè. Dus je kan taka met dame voor door ague. In een kluis toch ague. Heer die bewaking dape, fuskotu toch eigenlijk, dat no sarda maar, dat triste, wa helikopter saka dapali door op bakasi, aboy me kwan uitlanding, want me sap sanga chopper, da boy saka, dat de birti bel skotu da, maar skotu risco, want de skotu sap tak chopper ne saka zomaar, dat de man de boy veel barki kilo, 100 kilo in het Nederlands. Go to Gary, bedien chopper. Maar nou eigenaar van chopper nu, is de go doen aangifte. Wat een barkie kilo go to verdwijnt toe. Maar de man tak, het is... Allah sane verdampt ja sana. Het is geen 100 kilo, maar 1 kilo die getransporteerd werd door die... Oké, deze wat, take one chopper, zo dier zo. Voetje 1 kilo go to zo beetje no. Maar wapen, pis bediening, dus stukjes van wapen. Hè? Ja, dan na pis, de man tak na pis, voor heavy wapen bedien a chopper. Une tak pistool, we tak heavy gong. Pis we bedien a chopper. Hoe ver dat waar is, weet ik niet. Maar een kilo is wel waar. Barki kilo smoko. Waarvan KPS teka alaya beslag. Dus Chemigado, maar Allah tas refref castrati van refref descoto. En voor Alassane en verdween, meneer Fraser, mevrouw Simons heeft de opdracht gegeven om alle auto's van onze ex-president Santokhi in beslag te nemen, of terug te brengen. Maar ze heeft toch wel 3 achtergelaten voor onze ex-president. Ja toch, want kijk, bij elke uitzending, hè,
bij elk interview leg ik het volk constant uit dat wij in Suriname te maken hebben met 2 kartels. Eén is het politiek kartel en de tweede is het onderwereldkartel. En het is bewezen nu wat ik al die tijd uitleg. 28 auto's van de overheid, van de staat Suriname, die niet gekocht zijn door Chandrika. Toch? Niet door zijn papa hoor is het voor hem gekocht. Nee, zijn van de staat. Toch? 28 wagens. En anodepching, Toyota Fits. Nomimang Prado, kogelvrij Gracie. De grap dat hij. En dan mag hij van Jenny, mijn sexy girl, mag hij 3 houden. Lijkt net papa ding. Alle 28 boren terug te komen in de boezem van de staat. Maar nee, want de man die naar kartel toch. Dus dan mag hij Chapoti. Geef hem 3. Weet je? Maar vindt u het nodig, 28 auto's voor een president? Bueno, maar als ze nou willen, daarom komt Suriname nooit vooruit. We hebben het steeds over eerste burger. Toch? Nou is Jenny, mijn schatje, is nou eerste moeder. En eerste burger. Met Brianna is ook. Eerste burger. Jij behoort het voorbeeld voor de natie te zijn. In het land en buiten het land. Dat we zeggen nationaal en internationaal. Wat die denkt dat grondtap ne Lukuno, aan het eiland wil liberen, grondtap en Lukuno zou we doen ja. Voor vervoer no helja. Oké, dat jij niet nou, ojama 3 waji. 3 boonder waji, sabar ki dusum. Mag hij hebben. Tjepoti, want dan kan hij rijden. Malasi no, van beetje de malasi brino. Oké. Berika, je drinkt maar, die zou mee. Malasi mag inrijden en van boy van Ajonki. Richano mag ook eentje rijden. Isabi toch? Dus op staatskosten, hè? En vind je ook moet je net je olibei. Isabi toch? Sasa en gasen. Want a ploegsa kono onder leiding voor Jenny, ik kan dan teken aan het eind van hun periode. Dan na sem tori dodu baga. Want aan de regering die zou wat doen. Zes baga onafhankelijkheid, hoe kom baga naar democratie. Alle de regeringen voor land is aan niet. Als sem paar meester die meki barino. Abe gwaga wan fewi. Amarok toe. Maar die groot tap me kip barachare go chibri barachare go safri go baka. Tak bij ono chirmi alsjeblieft neem het terug. Want dat ben guangen. Anobo paifa ben guangen. Opbreng je Amarok. Is aan mijn money dat pedo. Als de mij vervoer land die money. Prefer bouwen kondre op. De mij vervoer land die money. Fukudu de schreefie. Maar meneer, Rusland, onze VP-tak van Untaya Bere, dus misschien... Oké, dan moet sorry, van Rusland, Untaya Bere. Luko era? Pardon. Let onderaan no zo, voor Jenny Simons, als sem VP Rusland, tegen haar familie, aan haar schoonfamilie, met RR-leden. Let NPS, na Noah Trasma, lek familie Rusland. Brouwe familie bedrijf dat ik aan controle. En familie is gewoon familie. Met jij onderzoek. Want aan panja grota pete, maar dadelijk op panja grota pudis na inside mi kis de info. Want alla presma bisma. Want ze waren strategische family and friends, hè? Maar je ziet dat kijk wangen lang atop. En corruptiebestrijding was het eerste prioriteit. Oké, het is corruptief en het is nepotistisch. Dat, over wat heeft jij niet gedaan? Asem sani e guanga langa.
mevrouw Jenny Simons no sabatori ete. Wel, even no saben, dat met beetje valuko cultuur TV, dat o saben, tideti de o saben. Maar we zijn wel boskopujen. We zijn wel boskopujen ba. Angere egis ma fe, we zijn wel boskopujen. Omdat met tegi, mi sabisma in alle den politiek partij. Maar mine ando nanga ding. Omdat mi no wan moksi in de matori. Mi sabding, we barodi, we jiwap chitori, wa 50, maar te dape. Mi net moksanga ding, no waf des maf no waf de partij. Want Tamara, mi ne non kari, tak is mijn vriend. Isabito, miro dangare papakas voor de man. Toch? Daarom, nooit joshi, tak mo ando, a partij, fukotek positie, anga de soort rommel dati. Miro de, als de doe de rommel ding, sa mi wani na DC, sa uno ontwerp a nieuw regeerstelsel, na a nieuw kiesstelsel, dat de papakas heeft sa no, nooit moron heb sa. Want in een vorige interview, ik ben uitgekomen dat de regering netjes money moro in een nieuw stelsel die. Alassane go na a college van staatsfinanciën. Dus de ellendeling no man bij wat je moro, dat baka de periode de bij een bunko pupura alati anu. Trouwens ik gratis bij. De rommel dat neko moro. Ano basta moro. Dan mo leg je uit. Voorzie. Want die Josro takator vasco to toch mam no ja fatu feto. Want isa famtang batok mina fatu mang. Voorzie. Die bibep chitok do belera skoro. De politie is je beste kameraad. Maar no je potire ba checha onderwijs stelsel. Nu de mij leerde de politie je slechtste kameraad. Want hij vervoert no hel. Is dat weet toch? A corrupt tekaba. A porta bonjo. Is dat weet toch? Dus de politie no bij hebben ook geen houvast meer hoor. Dan is je komt de lono. Is dat weet toch? Want de vrijdag vervoert de andere broeken pura de want de boy hungry. If you don't look book. A tu andere broeken weer. Want de voeren pura is if you don't look book. Maar meneer Vreese, voordat u verder gaat, minister Manoor het gaf aan van justitie en politie. Hij gaf aan dat we een succesvolle zo'n weekend hadden zonder crime en alles. Ja. Dus, maar van u vindt dat sinds aan maas door, is dat akomorobo? Kijk, wat is er in Suriname aan de hand? Suriname is geen Amerika, waarbij er dagelijks 4, 5 mensen worden doodgeschoten zomaar op straat. Bij ons zijn het pieken. Je hebt steeds pieken. En dan lijkt het tussen die pieken alsof het geweldig goed gaat in Suriname. Alsof het geweldig veilig is. Toch? Goaka dineti. Tiura neti de goaka rambula we koluke finolasi onderbroeko. De pina we wap chigootling en de chef vingan ook mopo. Je begrijpt me? Dus die Manoratje Poti, die jongen, is pas toch, nu is het bijna een maand al zijn ze, hè. Zijn ze aangetreden, het is al een maand, hè. Dus die arme jongen wil een beetje populistisch zijn, toch. Is dat toch, want hij is ook een dogla, toch. Dus hij wil een beetje populistisch zijn. Maar we gaan kijken hoe lang zijn populisme gaat duren. Want de ogriboy is toch looking to the dead, looking. Chepoti, arme jongen. Ja, maar masker. Koko klaar des madrape bakauku. Is dat weet toch? Dat de boya broko fatu nentapu. Je gaat dadelijk zien. No de moet ik mile korpschef toch? Tamara mo beëdigd toch? Dat moet doen moeite. Maar ik ben ook aan een sociale lata. Dat volgens mij baruim de alata op. Dat ote mo luko de formastrati. Want de moro biji want de leta mondro. Dus we ruimden dat op voor iedereen kan je spotten doen. Maar het is simpel, heel simpel op te lossen. Heel simpel. Wie het korps, de gewapende korpsen, want in een vorig interview heb ik duidelijk aangegeven waarom we dit nieuwe stelsel niet
of moeilijk kunnen invoeren, omdat we de gewapende machten niet aan onze zijde hebben. En ik heb uitgelegd waarom. Dat de onderwereld is geïnfiltreerd in die machten. Pam, pam, pam. Aan elkaar let die samitaki. Tu hei soldati sroto. Tu hei skou tu sroto. Inadopa. Inadopa. De hei skou tu esroto. Trouwens, voedelijk aan laten trouwen. Is nooit veel lekker laune. En trouwens, servicing lekker in een chefkok. Is dat niet toch? Ik heb het uitgelegd en nu komt het naar buiten. Dus nu wordt het zichtbaar voor het volk wat ik steeds uitleg. Dat het geen satra net zo is. Dat ik dingen uit mijn duim zuig. Nee, zeg, keiharde informaties die ik heb. Daarom zeg ik die dingen. En je ziet het, het komt letterlijk uit wat ik zeg. Omdat ik weet waarover ik praat. Mire, taksa lek me lawa mede. Isabi toch, lek net time alus mate. Isabi toch, nee. Met temet tak wansani kan brief sa met taki. Mire, taksa so maraga mi nyamofo. Mi mano jim mi mofo do desandati. Mi mano jim ef nyang. Ano jim ef tako nonsense. Isabi toch. En die hebben over mi mofo. Baya. We want tegi. Want wat toef den comment. Mi leesi. En mi zou tegen dus matakeren no. Inaf gym biologie les. Ik weet hoe mijn moeder eruit ziet. Van binnen en van buiten. Want 9 maanden was ik binnen in haar. En daarna buiten haar. Dus alla toes even misabi. Dus inaf gym biologie les morgen. Ja, dat ben ik bij Juno. Isabi toch. Ik weet hoe het eruit ziet. Toch? En mi zou maar uit het hoofd. Je pot afro ter ziele nu. Hij rust zacht. Is dat weet toch? Toch met tegen zacht hè, moet je gaan rusten hè. Nog een rust strang hij met die bar dat je moet trobaga de trasma dat hè. Rust zacht. Is dat weet. Maar je kotapjes serieus utori. Want die de laatste day sabo lega systeem dus uit. Want me kowering ba. Dus die de laatste day sabo leg uit. Toch, dat baka dat door tapanga een hoofdstuk die zie. Dat ik denk dat ik nog voor informatie, nog voor uitleg, dat desmasref kan lukken, je focus aan, je zoomt hem in, met desmasref lukken kring, desref kan denken, kan tek de interview baka sami leg uit, dat desref kan lukken van een systeem massief, solide, nog vervoer, nee vervoer moro. En daarom gaat die politici, naar het kartel van die politici en het kartel van die onderwereld, ons bestrijden om te voorkomen dat we dit invoeren. Maar zolang die gewapende machten van ons niet zijn verschoond, toch, gaan we het niet kunnen invoeren. Want je hebt net trouwens dat autapu. Dus laten we maar hopen hoor, dat betere kaser nam. Laten we hopen, want dit is verschrikkelijk. Het is hartverscheurend om ons mooi land zo de afgrond in te zien gaan. Code eerlijk. Is dit voor de jeugd wat we achterlaten, zo aan Kondre en Kabama. Terwijl we zo een mooi land hebben. Echt, dit is het, voor mij een aardsparadijs. We hebben geen natuurrampen, we hebben een steady klimaat, we hebben een vruchtbare bodem. Mijn God, wat willen we nog meer? Toch willen we elkaar vernietigen, Kondre. Op de meest denkbare methodes. We vernietigen noemen. Prefer boa, Kondre, prefer koestering. Is dat niet? Maar goed, kom in leg een gedeelte uitbakken, want die portie bakken. Voeders makai zwaar heb je vrij. De no lasa abusi, want 93% voedsel abusi. Dus mij las je snel toch. Dus we nakken op je portie bakken idee. Oké. Migado. Ai, kijk, als we kijken naar die welvaartspyramide, toch die bij het nieuwe regeerstelsel hoort, dan merken we een belangrijke autoriteit. Arbeidsautoriteit.
arbeidsautoriteit. Ik weet niet als je het kan inzoeken zodat ze het goed en duidelijk kunnen zien. Deze autoriteit is van cruciaal belang. Waarom? Deze autoriteit moet een arbeidsbureau opzetten met verschillende disciplines. Eén discipline is wat jaren kop kapel planga mi vergita planga maar also dus awam chino to anja so ide kai portfolio sage ja mi focus go so is even toch ai chabi kana bang dalam tekan maar goed ai dus de man op het moet een arbeidsbureau worden opgezet met misschien review maar wat dus met verschillende disciplines. Eén discipline is arbeidsbemiddeling. Dat wil zeggen dat de bedrijven en de arbeidszoekenden gekoppeld worden. Want het is voor een ondernemer, ik ben zelf ondernemer dus ik weet waar ik over praat, is het een hell of a job om arbeiders te vinden in jouw branche. De arbeiders die er momenteel zijn, die vind je bij Suribet-kantoren. Die hebben het erg druk daar met het gokken. Dus die hebben geen zin in werken. Weet je? Of we gaan arbeiders uiteindelijk moeten gaan importeren, ben ik bang. Als wij zo lui blijven in dit land, dan gaan we, denk ik, arbeiders moeten importeren. Willen we voorzien in de behoeften van die bedrijven. Toch? En dan krijg je weer die jaloezie en die opstand van de Surinamers. Van ja, zou we zijn tekkie smakong, dat uno de werkeloos, maar vinden we ook dat vrouwen doen. Je bari werkeloos, maar tem giro kan je wanneer. Dat collect me uit van Simoni dat me no kayu. Dus tewe taxa die met takena ala tusi. You no one roko. En if me take jou roko, iwan wan salaris tak me kan ser me hier osof man pay you. Ja, hey. Dus om taxan van de. Oké. Dus die poot van een heel groot arbeidsbureau, een nationaal arbeidsbureau moeten we opzetten. Eén poot ervan is arbeidsbemiddeling. Eén poot ervan is bijvoorbeeld studierichtingen stimuleren. Wat heeft het bedrijfsleven nodig? Toch? Wat heeft het bedrijfsleven nodig om te kunnen uitbreiden of te kunnen moderniseren? Want je moet nagaan, de techniek gaat steeds verder. Hè? We blijven niet op houtschooltijdperk. We blijven niet in het houtschooltijdperk hoor. De wereld gaat steeds verder. Dus zullen wij ook noodgedwongen mee moeten gaan met die wereld. Dat wil zeggen, steeds nieuwe beroepen komen erbij. Toch? Bijvoorbeeld de ICT is verschrikkelijk in de wereld in opgang. Toch? Op Mars komt dat boehalasjaren, want met de opgang. Op Mars, oké. Dat is nou weer dat vriend tak Mars toch, maar goed. Maar op Mars, in de buitenwereld. Dus wij moeten meegaan met die ICT. Is één poot. We gaan nou een oil en gas gedoe doen. We hebben geen studierichtingen. Mensen die laboranten, petroleumdeskundigen. We hebben niet. Dus, en de tijd is nou te kort. Of we gaan mensen moeten importeren om op de ADEC of ergens anders moeten studierichtingen gaan ontwikkelen en mensen van buitenuit moeten inhuren om opleidingen te verzorgen. Om in een hoog tempo snel onze mensen op dat niveau te kunnen krijgen. Het gaat ook geld kosten. Het kost, maar het is een duurzame investering. Want wat is de bedoeling? Wanneer je die mensen inhuurt om jouw mensen op te leiden, moet je ervoor zorgen dat die mensen 10 op zijn minst specialisten maken in Suriname. En die 10 specialisten, wanneer we hem hebben bedankt, goed hebben betaald en hebben bedankt, hebben we 10 specialisten. En van die 10 moeten we gaan vermenigvuldigen. Meerdere maken. Zodat wij onze eigen arbeidspotentie hebben. En onze eigen gekwalificeerde
docenten hebben die dat kunnen doen. En dat is niet alleen op dat vlak. Bijvoorbeeld, wij doen in Suriname aan landbouw, aan veeteelt, pluimveeteelt. Maar wij doen het nog op Flintstone tijd. Weet je? En we importeren alles. Want al die importeurs zijn die sponsoren van die politieke partijen. Dus je begrijpt dat die elke ontwikkeling in Suriname kapot maken. Toch? Bijvoorbeeld, we hebben een pluimveesector. Maar ga kijken in de winkel. Buitenlandse kip is goedkoper dan ons eigen product. Waarom? Wij moeten alles importeren. Voer, medicijn, alles moeten we importeren. Gebruiksvoorwerpen, alles moeten we importeren. Waar zijn we mee bezig? En elke regering die aantreedt volgens dit bestaansregeerstelsel heeft zo'n smoel om uit te leggen hoe ze die maatschappij gaan opbouwen. Maar die importeurs zijn jouw sponsors. Wie houdt wie voor de gek? Dan hou je me toch voor de gek. Je breekt elke sector af, alleen dat jouw importeurs, jouw sponsoren, multimiljonairs worden. En wij blijven pinaren in Suriname. Hoe in godsnaam wil jij mij vertellen dat je dit land daar opbouwt? Als je dit land werkelijk wil opbouwen, moet je dit land opbouwen vanaf de basis. En de basis is zorgen dat je genoeg instituten hebt die vooruitgang stimuleren. Bijvoorbeeld, wij hebben een heel ontwerp gemaakt voor een farmaceutische industrie. Voor 1. Natuurmedicijnen, want daar is een verschrikkelijk grote vraag naar in de wereld. En voor onze eigen ontwikkeling van de vee- en pluimveesector en de landbouwsector. Wat heb je nodig? Een nationaal laboratorium, een groot laboratorium. Het recept van het voer, hoef je niet meer over na te denken. Je belt FAO. Die hebben het in 1973 al gepresenteerd voor die arme landen. Dus dat recept kan je zo opvragen. Wat doe je? Je gaat dat recept naar onze spullen die wij hier lokaal hebben. Toch? Bijvoorbeeld, ze hebben in andere landen andere soort vruchten. We hebben kumbu bijvoorbeeld, we hebben podosiri, we hebben hoe die andere, obe, weet je. Dat zijn allemaal ingrediënten die je kan gebruiken voor je veevoer. Wat doen we in die keri? Bergen kaf zitten we te verbranden daar. Gewoon verbranden alsof we niet goed wijs zijn in ons hoofd. Pora her milieu, terwijl het gebruikt moet worden voor veevoer. Zo, we kappen bos open. Wat doen we? Wat doen we met dat, wanneer we dat bos hebben opengekapt? We graven kuilen, want we willen goud zoeken. Dan wanneer we klaar zijn met dat goud zoeken, hebben we zoveel gif in de grond gespoten. En die aardlagen die beneden horen hebben we boven gehaald, waardoor je alleen maar woestijnoppervlakte krijgt. Als je een luchtfoto nou van het binnenland van Suriname ziet, wil je alleen maar huilen. Je ziet alleen kraters. Opgespoten land. Kraters zie je. Niemand doet het meer dicht, hè. Tenebank Badikagoto blijft het krater gewoon zo. Ipora her milieu, her ecosysteem in een contrindappe. Maar diezelfde mensen praten wel over grondenrechten. Ze vernietigen hun eigen achtertuin. Maar ze praten over grondenrechten. De enige mensen die Suriname niet vernietigen, juist inkapselen, zijn de Indianen. Die alleen weten met de natuur om te gaan. Ze zijn van origine natuurmensen. En zij weten exactly hoe ze met de natuur moeten omgaan. We hebben een farmaceutische industrie opgezet. Ik ga het niet helemaal uitgebreid behandelen, want het is een heel proces wat we hebben opgezet. Om te zorgen dat
Want in Suriname hebben we een goddelijke apotheek. Zo rijk zijn wij. Daarom noem ik het artsparadijs. Gewoon elk sprietje gras dat je ziet heeft medicinale kracht. Wat moeten we doen? We hebben laboranten nodig, we hebben apothekers nodig, al dat soort mensen hebben we nodig om een nationaal laboratorium op te zetten. Wat moeten we doen? We moeten die bevolking, die Indianen vooral, en ook die andere tribale volkeren, want die hebben ook kennis van die kruiden, moeten we erbij halen en betalen. Niets gratis, betalen. Aandeelhouders maken van die farmaceutische industrie. Zodat ze jaarlijks ook hun geld uitgekeerd krijgen. Dat ze er ook beter van worden. Wat hebben we van ze nodig? Zij moeten die recepten voor ons, die kruiden, brengen naar het laboratorium. Zodat we kunnen onderzoeken en hun recepten die zij gebruiken al eeuwen om medicijnen, die samenstellingen, die moeten ze brengen zodat het bestudeerd kan worden. Ik heb een keer een discussie gehad met mijn huisarts namelijk. Ik zei tegen die huisarts, ik heb een hekel aan chemische middelen. Omdat chemische medicijnen bijwerkingen hebben. Natuurmedicijnen hebben geen bijwerkingen. Baat het niet, schaadt het niet. Maar chemische middelen hebben allemaal bijwerkingen. En chemische middelen lossen de ziekte niet op. Ze drukken de ziekte op een achtergrond. Maar dan krijg je wel andere aandoeningen erbij, die je niet had. Kijk maar bijvoorbeeld met die chemotherapie. Het vernietigt de goede cellen, de kwade cellen, het vernietigt alles in je lichaam. Uiteindelijk is het eigenlijk wat doe je niet van kanker, je niet van ziekte, van chemicaliën. Wat zegt de huisarts tegen me? Ja, want die artsen zijn natuurlijk westers opgevoed. Met westerse medicijnen. Al die chemicaliën. Dus ze willen, het is zo bijna volgens mij verboden om het woord natuur in de mond te nemen. Dan meteen aan vrouw dat lukken op. Ik heb last voor hoge bloeddruk al jaren. Want ik ben, mij erger misdrijf snel. Oké, ik heb hoge bloeddruk. Ik zeg tegen die vrouw, want ze kijkt op mijn status. En ze kijkt en zegt, je drinkt die tabletten niet, want je moet nu een nieuwe voorraad aanschaffen. Volgens. Meteen dat ik ga u eerlijk vertellen, dok. Ik drink die tabletten niet. Ik drink simpelweg die jonge toppen van die manjaboom. En weg is die hoge bloeddruk. Is het zo heb ik mijn hoge bloeddruk onder controle. Gewoon met manjatoppen, die jonge toppen. Gewoon trekken, drinken. 3 dagen, dan kan ik pompen bloeddruk. Dan is het kasaka. Zo hou ik het in evenwicht. Van het is schadelijk. Nee, maar je praat over natuurmedicijnen, maar het is niet in een laboratorium getest. Er is geen dosering van gemaakt. Meteen dat dokter boeien. Abo is prachtig. Je drinkt de chemicaliën. Mij drink me oso dresi. Ja, luko, me koso toch oso dresi, mi chako. Mi eigen recept, mi chako. If asiki no dede, me dede. Wafu to o dede. Is dat weet? Is dat? Maar dan met dede natuurlijk. Is dat weet? Dus we gaan even serieus verder. Dus ik heb het uitgelegd over die arbeidsautoriteit. Zeer belangrijk om die criminaliteit, toch, in elk geval te helpen onderdrukken. Maar dat is niet alles, want we hebben nog meer ontworpen om die criminaliteit werkelijk uit te bannen. Want je moet bij kinderen beginnen. Wil je die criminaliteit echt uitbannen? Oké. Wat hebben we gedaan? Die arbeidsautoriteit, die moet zorgen voor studie. Die moet zorgen voor controle.
Een mooi voorbeeld. Als wij in Suriname een ID-kaart hebben met een vingerafdruk, kan iedereen geregistreerd worden in een systeem bij het arbeidsbureau. Waardoor wij jouw arbeidsverloop tot je pensionering kunnen volgen. Ook als je direct, if you know een lesman, of if you know een rokoman, you know een ondernemer of sanayu. Maar nu weten we van niemand niks. Met gevolg dat we in Suriname steeds een informele sector en een formele sector hebben. Die informele sector is doordat het nergens een controlemechanisme is, een chaotische maatschappij is die informele sector groter dan die formele sector. Hoe wil je in godsnaam een land opbouwen? Je krijgt daar geen belastingmiddelen binnen, want iedereen werkt zwaar. Het is toch informeel. Ik doe Sarawani. Dus niemand draagt af. Maar een handjevol, als je naar de belastingdienst gaat, moet je kijken hoeveel ondernemers belasting afdragen. Dan ga je op straat en dan moet je kijken hoe iedereen hosselt. Niemand draagt af. Snap je? Dus middels het arbeidsbureau kan je dat ook controleren. Ik heb uitgelegd dat dit nieuwe registerstelsel gebaseerd is op ordening en controle. Een constante controle. Zo kan je die dingen controleren. Wat we ook hebben ontworpen als stimulans om die criminaliteit bij de jeugd al de kop in te drukken, hebben we ook ontworpen, toch? Een jeugdwet. Oké. Wat behoort de overheid te financieren? Een nationale padvinderij. Hoe gek het ook klinkt. Padvinderij leert je discipline, leert je hardvaardigheden en leert je overleven. Elk kind vanaf zijn 7e of 6e levensjaar moet padvinderij krijgen. Al waar van Suriname hij ook woont, moeten we groepen opzetten die kinderen van die omgeving diezelfde opleiding geven. Maar het moet door de overheid gefinancierd worden. Zodat uniformen aangeschaft kunnen worden, middelen aangeschaft kunnen worden, vervoer, noem maar op. Het moet door de overheid, zo onderdruk jij criminaliteit. Een kind dat van kinds af aan, van jongs af aan, gedisciplineerd wordt, heb je veel minder kans dat zo'n kind in de criminaliteit belandt. En zo'n kind kan zijn ouders zelfs ook disciplineren. Wijzen op de dingen die zij verkeerd doen als volwassenen. Zie je? Zo help je op een duurzame manier die maatschappij in een goede richting te duwen. Waarbij criminaliteit niet meer zo dominant is in die maatschappij. Want momenteel is criminaliteit verschrikkelijk in Suriname. Je bent bang om s'avonds op straat te lopen. Dat mag niet. Want hoe willen we toeristen, want deze regering is weer bezig hoor, zijn weer bezig met zo'n grote mond hoor, hoe ze toerisme gaan bevorderen. Maar de basis, de basisdingen, organiseer je niet eerst. Een toerist moet beschermd worden. Ook door de rechterlijke macht. If you vervoer was voor een toerist, je kiest 2 maal zoveel straf. Want een toerist is onze bron van inkomsten. Je gaat denken oplossingsgericht, resultaatgericht. Zo denken wij technocraten, maar politici niet. Politici zijn belangenbehartigers. Ze praten veel, leggen veel uit, hè? Maar ze doen niets. Ze behartigen alleen belangen van hun sponsoren. Dat is alles wat ze doen. Die chaos in die maatschappij lossen ze niet op, want ze hebben geen inzicht hoe je dat moet oplossen.
Wanneer we het hebben over criminaliteitsbestrijding, denkt iedereen direct aan het korpspolitie Suriname gaan uitbreiden, grotere geweren kopen voor die politieagenten, meer auto's aanschaffen. Maar zo los je het probleem niet op. Zolang je de omstandigheden van de mens niet upgrade, niet bevordert, ga je die criminaliteit blijven behouden. Je kan 3/4 van Suriname tot agent maken, maar het gaat niet helpen. Je moet vanaf de basis beginnen. Ik ga je een voorbeeld geven. Wij hebben in 2010, geloof ik was het, 2009, hebben we een onderzoek gedaan om een wetgeving of een wetgevingsproduct te kunnen maken. We hebben een onderzoek gedaan, of 2 onderzoeken. Eén was de gedetineerden in Suriname, wat kostte zij de staat? En het andere onderzoek was, wat kost het personeel in overheidsdienst, de ambtenaren, wat kostte zij de staat? Met dat 7 even wint die weiland die bijgeleunen. Oké, we hebben die onderzoeken gedaan. Gelukkig hebben we de medewerking gehad van de toenmalige minister van Justitie. Oké, we zijn naar die penitentiaire inrichtingen geweest, gevangenissen. We hebben geteld hoeveel gedetineerden daar waren. We kwamen op ongeveer 3000 zoveel. Iets meer dan 3000 gedetineerden. Nu zal het natuurlijk, gezien de stijging van die criminaliteit, puilen die gevangenissen uit, denk ik nu. Het zal veel meer zijn. Oké. Want er worden ook geen nieuwe gevangenissen bijgebouwd. Dus toen hebben we aan de hand van die cijfers hebben we ook gevraagd naar de strafmaten. Om een idee te hebben. Kijk, wanneer je het hebt over iemand die moest je de ketting wegtrekt, toch? Of iemands fiets steelt. Dat zijn kleine gevallen. Die kan je makkelijk corrigeren. Zulke mensen kan je makkelijker corrigeren. Toch? Daarvoor heb je die reclassering. Die houden zich daarmee bezig om ze te corrigeren. Maar het is voor kleine criminaliteit. Iemand die een fiets steelt van buurman, snap je wat ik bedoel, of een kip van buurvrouw steelt. Nou, hoeveel krijgt die? Een maand, 2 maanden, oké, die kan je corrigeren. Doe het niet meer, kwijt je eigen kip. Is dat niet toch? Maar wanneer we het hebben over straffen van 4 jaar en meer, daar hebben we het over echte criminelen. Gedoorwinterde criminelen. En daar hebben wij onderzoek naar gedaan. Wat kostte die de maatschappij? Oké, en we hebben ons resultaat van het onderzoek netjes ingediend, samen met het wetsvoorstel bij die toenmalige minister van Justitie. Hij heeft natuurlijk een gebrek aan toiletpapier, denk ik, op zijn kantoor, dus hij heeft het gebruikt als toiletpapier. Nooit bestudeerd, nooit antwoord gegeven, niks. Pam, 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 wat heeft hij wel gedaan? Een paar maanden later zien we in de krant verschijnen onderzoek naar de kosten. Weet je wat die kringen hebben gedaan? Typisch politici. Hebben ze alleen de kosten van die penitentiaire inrichting genomen. Ja, maar dan misleid je het volk. Want de kosten beginnen vanaf het punt van delict. Het moment van delict. We hebben zelfs zo uitgebreid het aangegeven met een voorbeeld. Dat bij een agent op zijn brouwfiets na zijn dienst naar huis rijdt. Hij is klaar met zijn dienst en rijdt naar huis. Onderweg ziet hij een of ander schurk. Dan moest je haar tas wegtrekken. Moest je natuurlijk vechten tegen, apus moest je vandaag doen. Hij long weer. Mensen, sorry hoor, na Afriko en nakmi. Die zijn na asmoko era, na Afriko toe. Nou, wat heeft die agent gedaan? Als je dat voerman wat hij belong weer, als je het niet voet. Als voerman doen dat. Vanaf dat moment beginnen de kosten. Abang bel, want hij was klaar met zijn werk. Abel een collega voor scoutbureau, scout wat die kon naar toe scouten. Kon te kasak. Verterde abonnee of zo. Dan denk ik dat tu scout salaris.
een voertuig, de kosten van voertuig. Toen ambulance komt, wat moest je, kies wat heupfractuur van fado, van mooi centro agro. Moest je moest guatoso. A jongen moest guatoso, want hij was gewoon in nevoet. Toch? Dan moet je nagaan, zijn alleen medische kosten. Ambulance moet betaald worden, ziekenhuis moet betaald worden. En die schurk die ons burger heeft benadeeld, krijgt 3 shift, 3 wisseldiensten. Als bewaking voor zijn kamer, dat hij niet vlucht. Dus dat wil zeggen, 3 agenten per dag. Tel die salarissen nog. Tel al die kosten. Dus wat politiek, daarom zeg ik je, politiek lost geen problemen op. Wat doet hij? Hij geeft een misleiding aan het volk dat die kosten echt niet zo hoog zijn als wat wij hebben berekend. Wij kwamen op 2 miljoen per jaar aan kosten. En hij wordt nog krap gehouden ook. En nu, want je moet ook meer rekening houden met die wisselkoers, want die wisselkoers in 2009 was, ik geloof 3 op een dollar geloof ik of zoiets. Nu is het al 40 op een dollar. Dat kan verschil nog. Dus nu praat je niet meer over 2 miljoen, maar misschien over 200 miljoen. Wat het ons kost. En het erge ervan is, dat volgens het systeem wat we hebben, zij totaal geen enkele productie leveren aan die maatschappij. Ze zitten daar in een kooi, worden vet gemest. Ze krijgen eten, drinken, medische verzorging. En wij als volk betalen ervoor, terwijl ze ons benadelen. Is toch te gek. Laat die ellendelingen, zet ze in, bijvoorbeeld in de landbouwsector, in de veeteeltsector, zet ze in, zodat ons vlees goedkoper wordt, we de importen kunnen stopzetten van die buitenlandse producten, onze landbouwproducten goedkoper worden, buitenlandse producten stopzetten, want je hoeft hun niet zoveel te betalen. We kunnen onze industrie uitbreiden, we kunnen zelfs exporteren. Zo groot kunnen we onze industrie maken door die gasten in te zetten. Maar eerlijkerwijs moet je ze ook een toekomst bieden. Want anders krijg je wat ze noemen draaideurcriminelen. Vandaag is hij uit de gevangenis, volgende week is hij weer in de gevangenis. Want je hebt ook geen perspectief geboden. Wat je wel moet doen, is ze opleidingen geven naast hun arbeid. Is hij geïnteresseerd in landbouw? Geef hem een opleiding. Is hij geïnteresseerd in veeteelt? Geef hem een opleiding. Zorg dat hij per dag minimaal iets verdient. Zet het op een spaarrekening. Wanneer hij klaar is met zijn detentie, heeft hij wat kapitaal om de eerste periode te overleven. Oké. Dan als je kijkt bijvoorbeeld, als hij de opleiding heeft afgerond, voor bijvoorbeeld veeteelt. Als die man klaar is met zijn detentie en hij komt terug, geef hem een stuk land. Geef hem 10 koeien om te beginnen. Geef hem begeleiding met wat startkapitaal, zodat hij dat geld niet in handen krijgt, maar via begeleiding, dat hij, geef hem wat veevoer, geef hem zijn start. Dan ga je zien dat zo iemand geen draaideurcrimineel wordt. Want je hebt hem een perspectief geboden in het leven. Want wat is het vervelende, overal ter wereld hoor. Als je een strafblad hebt, kom je moeilijk aan werk hoor. Op het moment dat ze ruiken dat je een strafblad hebt, nemen ze iemand anders in dienst. Dus je belandt dan in een vacuüm. Je hebt daar geen inkomen. Wat ga je weer doen? Dobribaga. Want je moet toch eten, je moet toch overleven, mijn God. Dus je kan die mensen niet kwalijk nemen. Je moet hem een perspectief bieden. Dat hij niet meer belandt in die cirkel. Je gaat altijd natuurlijk figuren hebben die je niet kan helpen. Die gewoon crimineel zijn in hun aard. Die moet je gewoon dwangarbeid, klaar, nog afhouden. Dus niet opsluiten. Die penitentiaire inrichtingen van ons moeten we gewoon sluiten en in de plaats daarvan werkkampen maken.
Die gedetineerden moeten de schade terugverdienen die zij die maatschappij hebben veroorzaakt. Plus moeten ze in hun eigen onderhoud voorzien. De kosten van voeding moeten ze zelf voor zorgen. Go prani, de jaar zij prani. Kwek wat te voor leenya men zij prani. Zij kwek. In hun eigen onderhoud. Zodat ze ons niet zoveel geld kosten. Stop. Maar apisa we tak nodig de. Ja, dus wat ik uitleg is dat wij technocraten steeds oplossingsgericht denken en resultaatgericht. Je moet dingen duurzaam oplossen en dingen opbouwen, zodat je niet vervalt. Wat krijgen we in Suriname? Een voorbeeld. Wat we zo net een grap van hebben gemaakt over die voertuigen. Wat zie je iedere keer? Elke regering die aantreedt, vernietigt Suriname. Door het broodnodig kapitaal dat wij moeten inzetten voor de opbouw van het land. Zij gebruiken om zichzelf te verrijken en de staat te benadelen. Daarom in dit nieuw stelsel heb ik eerder uitgelegd in een vorige interview. Die regering krijgt absoluut geen middelen meer. Het wordt beheerd door het college van staatsfinanciën. Waardoor zij dit soort akkefietjes nooit meer kunnen uithalen. You nekis money voor go buy next. Noti, jij bent faciliterend. Een regering is een faciliterend instituut. En daar moet je bij blijven. Snap je? Dus dat zijn we allemaal aan het maken. Wat we hebben gedaan. We hebben alleen, daarom horen mensen ons niet. Daarom staan we niet op podia of populistische dingen te schreeuwen. Wij zijn denkers. We hebben alleen dingen zitten bedenken. Oplossingen bedenken. Structuren bedenken om die maatschappij duurzaam op te bouwen. We hebben het gepresenteerd. Dit is de derde keer toch? Dat ik het presenteer en de laatste keer. Want ik ben er ook moe van. Isabi. Dus, wat hebben we bijvoorbeeld? We hadden het over die kinderen. Die je alvast moet disciplineren. Middels bijvoorbeeld padvinderij. Maar, wat hebben we een probleem in onze wetgeving in Suriname? Onze zeer verouderde wetgeving. Toch? Ik noem het Flintstone. Maar goed. Wat hebben we? Je hebt een gap namelijk in onze wetgeving. Je hebt kinderwetten en je hebt volwassen wetten. Maar je hebt geen jeugdwet. Dus de periode van 15 tot 21. Die periode is er een gap in die maatschappij. Die vallen in het niets. Er is geen duidelijke wetgeving om hun te beschermen en hun te richten. Dat hebben wij ontworpen, een tienerwet, een jeugdwet. Speciaal voor de leeftijd. Voor de leeftijd van 15 tot 18 jaar. Want wij zijn er voorstander van dat je de volwassen leeftijd van 21 jaar terugbrengt naar 18 jaar. Waarom? Het heeft veel meer voordelen voor ons kiesstelsel. Het heeft veel meer voordelen voor onze AOV-relatie. Het heeft veel meer voordelen dat kinderen niet meer, of jongelui, tieners, niet meer zo afhankelijk zijn van hun ouders. Dat ze zelfstandig een rekening kunnen hebben bij een bank. Toch? Al dat soort faciliteiten zelfstandig kunnen doen. Als een volwassene dan. Wij hebben de arbeidswetten hebben we ook verruimd met een arbeidsleeftijd van 16 jaar. Dat wil zeggen, want wij zijn er voorstander van dat ons onderwijsstelsel volledig moet worden veranderd in een tweesporen opleiding. Voorbeeld, theorie en praktijk moeten synchroon lopen. Zodat wanneer iemand, en het examen, eindexamen moet ook daarop worden ingesteld. Zodat wanneer iemand klaar is met de opleiding, ook direct inzetbaar is. Begrijp je? Wat hebben we gedaan? We hebben die arbeidswet verruimd.
Hij wordt gemaakt na 16 jaar. Dat je vanaf je 16e jaar deeltijd mag werken. Dus zeg maar 2 of 3 dagen in de week mag werken. Naast je studie. Toch? Zodat je je eigen onderhoud kan voorzien. Je afhankelijkheid van de maatschappij en van je ouders verkleint. Toch? We hebben de bankwet ook veranderd. Om gelegenheid te geven onder begeleiding. Dat een 16-jarige ook al een bankrekening kan openen onder begeleiding van die bankinstelling zelf. Zo iemand krijgt dan een begeleider die toezicht houdt op de bankrekening die zo iemand heeft. Ja? Oké, want hij is dan minderjarig. Dus dat hij onder toezicht, oké. Maar dat hij de mogelijkheid heeft. Waarom? Hij leert dan te budgetteren. Hoe ga ik om met mijn geld? Wat zijn prioriteiten? Hoe ziet dat eruit? Wat moet ik doen? Toch? Hoe moet ik prioriteiten stellen? Zo'n begeleider van zo'n bankinstelling moet dat bijbrengen. Van kijk, je hebt een x-kapitaal. Je moet het niet gaan gebruiken om een bronfies te gaan kopen. Tamarere bronfies brokken, weg is je kapitaal. Nee, gebruik het sparen door een aanbetaling voor een perceel. Dat is duurzaam. Later, als je meer verdient, je kan bouwen also de abagron kebab. Dat is duurzaam investeren. Die begeleiding moet zo een jeugdige krijgen. We hebben dat helemaal uitgewerkt. Toch? Het hele gedeelte van de 15-jarige tot de 18-jarige. Helemaal uitgewerkt. Ze moeten ook een speciale... Wat hebben we erin gedaan? Hoe is dat ding weer? Waktiara, Komisukera. We hebben voor de jeugd hebben we uitgebreid hoor, want die jeugd is die toekomst. Je moet hun opbouwen om te kunnen overnemen. Maar als je niet investeert in ze, niet richt, niet bewust maakt, mijn god, dan lopen ze net wilde dieren rond. Wanneer ze volwassen zijn, weten ze ook niet waar ze naartoe moeten. Kijk bij vele volwassenen momenteel in Suriname. Kijk hoe ze met hun geld omgaan. Ze klagen allemaal. Ja, maar ik moet niet sari. Er is toch iets met bloot gemaakt. Maar ga kijken bij KFC. En bij de Tranjan tent. Ga kijken. Go loco, de shitak herde, de tent is spang. Bigaro jongen, en je kan je geld beter gebruiken toch? Je zegt, oké, bij wat blik bruine boeren en boeren toe die in je ving. Is dat beter? Als hij money die go bij een portie dat. Maar dat is die bewustwording die je van kinds af aan moet meekrijgen om te leren budgetteren. Ik heb niet gezegd dat je geen lol moet hebben in je leven. Nikado, is dat los toe wat KFC wat lezen. Maar op de ongwenti is dat beter. Go look at manting. Is dat, je hebt het gehoord, dat je belegde broeden toch? Go look at manting. Dat je ziet, om menisma, ik snap dat ik bij belegde broeden. Ik ga jongen bij een pakje leveren. Kippenlever of niertjes. Draai maar. Je zou met die om me brengen met van asan dat die. Je zou me brengen met voor een pond toe. Je zou me brengen met fik. Je zou met die en jouw fik. Nou, met die ja liever. Nee, ik geef je een schets. Toch? Met een takje met een heer pond toe direct. Toch? Je kan met trasari, bijvoorbeeld je hebt sausages. Met op zich gezellig sari. Bakken, bisa boy, dus je kan het niet precies. Ja, bakken mooi netjes. Toch? Dan heb je variatie. Bij mij gaat het erom dat je niet dat dure broodje, belegde broodje hoeft te kopen. Want dat belegde broodje dat je koopt, momenteel, op Chilolo belegd brengen naar 85 SRD. Gualok toe. Everyone, broodje steak. Na barkie en go. En die maar brengen, jongen drinken. De bouwen sap, dus zoals soft. Dat 1,40, 1,50 je doet. Alla die je doet. Vind je het gek dat je geen geld overhoudt? Dat wordt ook niet eens over die
restaurants hoor. En die dansgelegenheden. Was er allemaal op die BGR, toch? Met dat BGR bij hem, je hoort wel een feest. Want dat denk je nog. Want maar één keer word ik 50. Ja, logisch, nou wel eens toch? Je nog niet triletie. Ja toch? Oké. Dat staat er mij doen. Ik zag dat ik mij spaar voor een feest. Dat binnen one day je klaar alle money zij spaar. Maar ja, heb ik gezellig. Mijn shop. Mijn klaar die money. Is dat niet toch? Want dat soort nonsens moeten we afleren. Met een tak in een hoor feest. Maar in denk je zij doen aan je money. Dat je survive. Maar als je niet maar raakelijk wat wilt met die. Je daar nooit in een komt vooruit. Maar goed. Dus. Dit zijn de onderwerpen die ik vandaag. Oh ja. Was aan dit er. In een welvaartspyramide. Kan je het goed in beeld krijgen? Vermogensopgave. Dit is een heel belangrijk deel. Vermogensopgave. Willen wij verloren kapitaal terughalen in de staatskas, hebben we dit nodig bij de Belastingdienst. Opgaveplicht, opgebouwd vermogen. Wel binnen een week is onze staatskas vol. Van gelden die je binnen kan halen waar geen belasting over is betaald. Alle den droga money, alle den blakka money, alle den vroome money. Trouwens, dan ik actie grondhuurperceel. Dat bestemt, let aan me zien, let naar me zien. Dus ik kan zeggen met foto, visie, met alles maar grond tapushi, dat mine lee. Amatjes a perceel, grondhuur krijg je. Ja. Amatjes a perceel, ama po 3 of zo atapa perceel. Wat bouwkundig ook niet eens mag. Maar als je hebt jasas en als je hebt bij chuku, dan mag je alles in dit land en dat moet opgehouden. Want hoe is die man aan die vergunning gekomen om 3 woningen op zo'n terrein neer te zetten? Dat bijna van schutting naar schutting dat terrein vol is. 3 appartementen. Daarvoor is dat perceel niet aan je gegeven. Dat perceel is aan je gegeven dat je je woning erop gaat bouwen. Of landbouw of veeteelt erop gaat doen. Daarvoor is dat perceel aan je gegeven. Niet om geld te gaan zitten verdienen. En het mooie ervan is, de man heeft bij belasting bij. Je viert me. En de man huurt een appartement in euro. Die actie of dus maar die huur of de appartement. Dat duurt je aan de vrijpost. Maar salaris, 450 euro per maand. Gemiddeld salaris in Suriname is momenteel 200 euro. 450 euro betaal je huur voor zo'n klein kippenhok. Zie je hoe mensen elkaar uitbuiten in dit land. En je draagt geen belasting af, hè. Dus abonnie zei hij op dit appartement, dat puur ik weet niet zakken. Begrijp je waarom deze maatschappij blijft pinaren? Dus ik hoop dat mijn vriendin Jenny, toch, mijn schattenbootje, mijn engeltje, dat ze werkelijk gaat doen wat ze zo populistisch op podia staat te blaren. En if van een man, bisa Jamie telefoonnummer. Meka bel me dan yo sorry fout doing. Maar dan loopt me, want dan loopt de geef me, dan loopt een stelsel. Dus de show wil ik vijantie. Dan met de nette contact aan uno no waf ding. De sabiara zou doen, de sabaher boeken zou mekeren. Maar no waf de no attack aan uno. Ze bestrijden ons liever, want de saptak echt die komt. De klari, de banyang, de bafvoer. Dat is zomaar de wantafvoer toch. Dus uno na bombetje vijand, is staatsvijand nummer 1. We komen voor op de lijst als nummer 1. Is dat toch? Dat na her tori zijn naar Kondreja. Oké. En wat trasan ook toe. Minus heb ik wat tijd te boy. Volgens mij ook klaar hè. Aten oké. Us atakator is wat tralisi.
hoe ze behandelen en traditie, want belasting. Oké, nou in elk geval wil ik ter afsluiting aan de kijkers en luisteraars zeggen dat ik mijn uiterste best heb gedaan om het nieuwe kiesstelsel en het nieuwe regeerstelsel voor de derde keer uitgebreid uit te leggen. Nanga sakafasi me beji desma utek yesi archi sa metaki en uteku ai luku wan mi chai ko meku egi ai shi sana sani uteku yesi uteku verstaan denkatori ko beji takanga de soldati takanga de skoutu mek de kaba fufuru mek de oro kanga de dopa mamoro mek de mayepunu ko pompa sandis kong no so tang pina nasranang. Dus if uno wani mi kondrema dan metego tagda akaba. Da ino yere mi moro, want is na laatste lees de mi kabataki en dan na 3 maanden wat we nu al weten, wat we nu al hebben meegemaakt in Suriname. Niemand in Suriname hoeft je te vragen over de politieke partij Vrij Suriname. Want une meki bari, une die feest, is dat beter. Une denk man. Dus over 3 maanden zal de naam Vrij Suriname weer in de vergetelheid raken. En dit wat we hebben uitgelegd zal weer vergeten zijn over een paar maanden. Want de politiek probeert de aandacht steeds af te leiden natuurlijk. Dus met alle gevolgen van dien. Dus anga sakafasi, met een grantani, dat we een archimi, we een lukusa met doen, respectje met bejo en sweet libi. Anga gado, anga yepif masra gado. Grantani. Private Tessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan.
generation them.